Fijn dat je weer kijkt naar de zomertour van Omroep Zeeland. Vandaag in het historische Zierikzee. En ik ben hier met Ineke uit Schuddebeurs. Ja. En wat doe jij vandaag in Zierikzee? Boodschapjes op de markt en dan de grote boodschappen, de wekelijkse En boodschappen. dan snel terug naar Schuddebeurs. En dan snel terug naar Schuddebeurs. Ja, ben je daar geboren en getogen? Nee, ik ben geboren in Nieuwekerk. En toen ik 4 was zijn we naar Zierikzee verhuisd. Daar heb ik mijn schooltijd doorlopen. En toen ik 18 was ben ik naar Rotterdam de verpleging ingegaan. Oh. Ja. En daar heb je dan ook gewerkt? Ja, ik heb in Rotterdam gewerkt. En daar, gewoond? Gewoond en gewerkt. En later in Heenvliet gewoond. Dus dat is weer een eilandje terug. Daarna, even zien hoor. Daarna heb ik 13 jaar in Duitsland gewoond. Zo. En 6 jaar geleden teruggekomen. En hier op het eiland weer een huis gezocht. Want je wilde toch terug naar je roots? Ja, Of was het gewoon toeval? ja, allebei. Allebei. Ja, allebei. En hoe ja. bevalt het dan in Schuddebeurs? Want dat is een stukje kleiner dan Zierikzee. Schuddebeurs is eigenlijk geen dorp. Hè. Het is een mengelmoesje van landgoederen. Van ooit van vroeger. En ja, het is heerlijk. Het is heerlijk rustig. Je hebt bos aan de overkant. En de stad is dichtbij. We komen altijd op de fiets. Dus eigenlijk heb je het beste van alles. Ja, eigenlijk wel, ja. Ja, En hoe inderdaad. ben je in spelletjes? Redelijk, denk ik. Ja. Speelde je wel Memory vroeger? Jazeker. Ja? Ja? Ja. Nou, dat gaan we nu ook doen. Je Oké. krijgt zo meteen 20 seconden de tijd om de plaatjes in je op te nemen. Ja? Daarvan zijn er natuurlijk telkens 2 dezelfde. Ja. Na 20 seconden draaien we ze terug. En dan is het aan jou om de goede combinaties eruit te pikken. Oké. Als dat lukt, dan krijg je 10 punten. Zit er eens een fout ertussen, dan gaan er 5 af. En heb je het goed, dan krijg je ook nog een vraag over Zeeland. Oké. Nou, je Zeeuwse kennis, dat zal wel in orde zijn, hè? Van het eiland wel. Van het maar eiland. verder? Ja, nee, dat moet je maar afwachten. Dat weet ik niet goed. Zeeland is natuurlijk net iets groter Ja, dan het is alleen iets- Schouwen-Duiveland. hè? Zeker, ja. Zeeland begint beschouwen Duiveland. Daar ga ik niet over in discussie. Heel veel succes. Ja, dank u wel. De koekenpannen voor culinair. Landkaartje voor aardrijkskunde. Taal, dat gaat over Zeeuwse dialecten. En dan mag je meteen de eerste om gaan draaien. 5 en 10. 5 en 10. 5 en 4. Ja, ze zaten naast elkaar. Ja. En dan krijg jij een vraag, een amusementsvraag. Welke Beverlandse bluesband stopte er dit jaar mee? Was dat A. Surrender of B. Tape It? Of waren dat de Juke Joints? Ik gok de Juke Joints. En dan heb je goed gegokt. Hier Oké. zie je ze. De beste bluesband van Nederland waren ze. Dus wat dat betreft is het jammer Oké. dat ze stoppen. 2 en 7. 2 en 7. Culinaire vraag. In Koudekerken zit restaurant Morie. Maar wat is een Morie? Is dat A, een oester? Of is dat een paddenstoel? Of is dat een vrucht? Ik dacht dat het een paddenstoel was. En dat heb je goed gedacht. Hier zie je ze op de foto. En dan gaan wij snel die bordjes draaien. 3 en 8. 3 en 8. 2 keer sport. 10 punten erbij. Van welke wielerploeg was Jan Raas vroeger de manager? Was dat A van de Rabobank? Of B van Jumbo-Visma? Of van ING-Visma? Ik denk de Rabobank. Jij bent thuis in de wielersport? Nee? Helemaal niet. Nou, je hebt hem wel goed. Ja. 6 en 11. Nee. De kleuren zijn hetzelfde. 11 en 16. Ja. En dat zijn 2 Zeeuwse boerinnen inderdaad. Wie was Nehalenia? Oh, jij staat al ja Die te weet ik. knikken. Was dat de beschermgodin van de zee? Was dat B, een onderwijsgoeroe? Of was dat een bisschop?
duidelijk hè. A. Beschermgodin van de zee. Ja, Ja. dit eiland ademt niet uit. Ja, het altaar is gevonden voor de kust van Kortgene. Hè? Ja. Dat weet Kijken ik. wat jij nog aan bordjes weet. Doe maar 12 en 17. Ja, Warempel. Goed zo. Vraagteken is een algemene vraag. Wie schreef het Zeeuwse volkslied? Was dat A, een dirigent? Of was dat een hoofdonderwijzer? Of is allebei goed? Allebei. En dat is inderdaad goed. Oké. 40 punten erbij. Je hebt al 240 punten, dus je gaat echt als een trein. Oké. 1 en 14. Ach. 14 en 10. En dat zijn inderdaad twee boeken. In welke Zeeuwse plaats werd staatsman en dichter Jacob Cats geboren? En ook daarbij sta jij om te ook die knikken. weet ik, ja. Was dat in Zierikzee? Was dat op Zonnemerre? Of was dat in Brouwershaven? In Brouwershaven. Ja, daar staat ook zijn beeld, hè? Ja. Nee, Kijk. het staat er niet meer. Het Oh, staat nu in de er weer. kerk. Het staat nu in de kerk. Ja, toevallig ben ik er afgelopen zondag, 2 weken terug geweest. Ja. Oké. Ja. Er zijn heel veel lege plekken al op het bord. 6 en 15. Nee, dan is het 1 en 15. Ja. Ja, 2 keer de uil. Ik zie je zo het terughalen. Mm. In welke van deze plaatsen staat geen officieel weerstation? Middelburg, Westdorpen of Vlissingen? Ik denk Middelburg. En dat heb je goed gedacht. Oké. Want in Westdorpen en Vlissingen Ja. staan de officiële van het KNMI. Ja. 330 punten, er kan nog wel wat bij. 13 en 18. Nee. Dan is het 9 en 18. Ja. Ja. De landkaart staat voor aardrijkskunde. Waar staat dit beeld van Honoré Colson? Staat dat in Hulst? Staat dat in Sluiskil? Of staat dat in Sluis? Ik heb werkelijk geen idee. Zet maar Sluis. Nee, het moet net ietsje langer. Sluiskil. Sluiskil, Hij vocht oké. onder andere voor de Vrije Veren. Hij heeft Nee. heel veel voor het dorp gedaan. Ja, nee, ik ken hem echt niet. Nee. Nou, nog 2 bordjes. Dat kan niet misgaan, toch? 6 en 13. 6 en 13. Zeeuwse dialecten. Wat betekent futig? Is dat kregel, pissig? Of is dat warm? Of is dat lui of loom? Ben je wel eens futig? Ik ken het woord niet. Nee, maar ik gok A. A. Kregel of pissig? Ben je wel eens futig? Het klinkt ook futig. Ja, het is goed. Oké. Het levert jou jouw laatste 40 punten op. En daarmee Dank kom je. jij maar liefst op een monsterscore van 385. Oké. Nou, dat valt je toch wel alles mee, denk ik. Ik weet niet wat de rest gehaald heeft. Dit was de zomertour. En heel graag tot de volgende. En Ineke, die heb ik nog voor jou. Dankjewel. Heel veel plezier ermee. Ja, dank Ga je je. wel eens naar het strand? Ja, maar Ja? meestal als het niet zo mooi weer is, want dan gaan we met de honden naar het strand. Oh ja, dan heb je